Je zult maar een God hebben die zo op je gesteld is
alle macht bijvalt, daaruit bevestigt. Een God die zich krachtdadig inspant voor je bevrijding. Overbazend ontrukt hij mij aan het duister. Onweerstaanbaar en voorgoed keer ik terug naar het licht. Zo'n God is hij. Ben jij zijn mens? Sta jij aan zijn zijde? Hij staat aan jouw zijde. Onomstotelijk is hij jouw God. Geen vijand is je te wachten. Geen dal te diep. Geen berg te hoog. Hij overhuift je. Je leeft weerbaar, majestueus, zeer ruim haal je aan. Mijn God, ik ben hier uit de grond van mijn hart. Oh,
Thank you.
dat het er stand is. Oh, dat is een ja, dat was wel groot. Ja. Ik wil een beetje dichterbij komen hoor, dat voel me zo helemaal. Je staat altijd in de buurt van nu. Er komen nog steeds mensen aan, maar goed. Ik heb het al een paar keer gezien. Ja, ik heb daar nog gedaan. En dan sta je er bijna bij. Ik vind het helemaal fantastisch zoals dit gegaan is. Hoe dat gewoon vanuit een stonk toch iets nieuws komt. En Marja die wees me er net op. Een heel klein spruitje komt alweer uit de boomstam. Dus zo dood is deze niet. Dit mag een plek worden. U mag er gewoon nog langskomen. Ik weet niet of het beeldje er blijft staan. Dat weet ik niet. Dat is wel de bedoeling, Henk. Dank u wel. Hartstikke fijn. Ik heb een... Wat mensen wel weten, dat doe ik bij een uitvaart ook altijd. Ik zegen altijd, als ik zegen, dan zegen ik met palmtakjes. Want dat is voor mij altijd het symbool van het nieuwe leven. Van, je ziet het ook weer. Je denkt misschien dat het dood is of dorp of wat dan ook. Dit is altijd in leven gebleven. Over dood heen, hoe dan ook, is altijd leven. Daarom wil ik ook zegenen met het water. En ik wil eigenlijk zegen bij een zegengebed. Kinderen vragen wel eens, wat doe je nou eigenlijk met een zegengebed? En eigenlijk moet ik dat helemaal niet uitleggen. Ik zegen dit, dat het een mooie plek mag worden. Een plek misschien even van verstilling, hoe dan ook. En ik zegen Maria daarbij en ik leg het takje, wat al helemaal uit elkaar valt, ik leg het erbij. En laten we dan het gebed bidden wat bij Maria hoort. Wees gegroet, Maria. Vol van genade, Heer zijn met u. Zij gezegend van vrouwen. Gezegend is de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, alle vrouwen en mensen, nu en in de uur van onze dood. Amen. Mogen dit de plek worden waar je zo langs komt.